Hallo, ik ben Ruud. Dit is Madelon. We zijn nu bij de Jeugdrechtendag in Heerlen. En we gaan even kijken wat hier te doen is. Waarom zijn jeugdrechten zo belangrijk? Kinderarbeid, geen recht op scholing, geen veilig bestaan, zelfs geen goede nachtrust of geen eten op de plank. Nou, daar hebben we met z'n allen van gezegd als volwassenen, dat moet anders. Kinderen zijn onze toekomst en daar willen wij aan werken. Ken je een paar rechten? Ja, dat ouders mensen kinderen niet mogen slaan. Ja, om naar school te gaan en zo. Sport, naar school gaan, recht tegen kinderarbeid, recht tegen kindermishandeling. Ja, dat je wel zeg maar, je mening mag uiten en dat. Ja, ik weet het een beetje, maar ik weet het niet echt goed, weet je. Ik hou me er niet echt zo mee bezig, ik leef het leven en ja. Ik zie hier die auto op zijn kop hangen. Wat doen jullie hier? Wij zijn van Veilig Verkeer Nederland en we laten de mensen dit zelf ervaren met een ongevalsimulator. Wat ze moeten doen als ze met een auto over de kop terechtkomen en in de gordel hangen. Nou, waarom staan jullie dan op de Jeugdrechtendag? Nou, ook de jongeren rijden mee in de auto. En ook voor hun is het belangrijk om veilig uit de auto te komen na een ongeval. Oké. Mag ik er ook een keertje in? Zeker, we willen graag dat je het zelf ook ervaart. Breekt dan niet mijn nek? Zeker weten van niet, daar zorgen wij voor. Ruud, hoe gaat het ermee? Volgens mij zit ik nou in de hemel of wat? Godverdomme, een heftig ongeluk, man. Boah, kettingbotsing. Nee, het gaat wel hoor. Ik krijg er redelijk koppijn van. Ja, je wil meteen flats eruit, maar je merkt dan meteen dat als je valt en je krijgt je eigen lichaamsgewicht gewoon op je nek. Vind je het belangrijk dat er dan rechten zijn? Ja, anders zou het oneerlijk zijn tegen kinderen. Ja, ieder mens heeft zijn eigen rechten en ik vind het gewoon belangrijk. Ja, anders heb je niet echt iets te zeggen en dan heb je een kutleven. Ja, zeker, want ze wordt er natuurlijk wel aandacht gevraagd voor inderdaad de rechten van de jeugd en zo. En dat vind ik toch wel belangrijk, zeker. Two MCs guaranteed to freak the flow on the beat. Fat shit indeed, watch me get busy on the remedy. I flow technically, spread it like leprosy. Don't ask me to hook you up, cause you can't do jack for me. Je naam zegt me niets logisch, want jij bent geen MC. Filosofisch, ecologisch, te groen voor de beat. Pump it up in je gehoor gaan, door naar je trommel. Yo, shit is dig of me. Ik kom je hoor, dat zie punt. Out with the fake sound, I gotta let it all out. Drop me nuts, the fact you don't know what you're talking about. But I keep it cool, nice and smooth, I'm in the mood. So move, back you on stage, we will never abuse. De microfoon zie hetzelfde identiteit. Op een hoger niveau met flow, spacen als een niveau. Laat je code als een ego. Met een psychopathische aanval speel ik met je als diploom. Hey Madelon, weet je wat jouw rechten zijn? Ik ken er een paar, maar niet allemaal. Jij wel dan? Nee, ik ken er niet zoveel. Maar misschien is het juist wel goed dat we nou hier zijn hoor. Hoe heet jij? Ik heet Klein. En jullie zijn met een scouting of niet? Ja. Wat heeft de scouting, wat heeft het nou te maken met de rechten van de jeugd? Dat kinderen eigenlijk vrij kunnen spelen en dat ze zich eigenlijk kunnen aansluiten aan clubs. Vind je het belangrijk dat zo'n dag wordt georganiseerd? Jawel, want zo krijgen kinderen meer indruk dan hoe het is om vrij te spelen en zo. Dus. Klop aan de deur als het nodig is. De kindertelefoon is er. Als je in de problemen zit, bel ons op als we het niet gezien hebben, zodat we kunnen helpen. Maar gebruik ook de dingen die er wel zijn. Goeie school, ga er naartoe, maak je huiswerk, doe stinkend je best om desnoods de beste van de klas te worden. En wat vond je ervan vandaag? Ik vond het wel interessant. Jij? Ja, ik heb echt leuke dingen gezien, maar ik vind wel dat veel jongeren weten niet alles van hun rechten af. Dus het is wel goed dat zo'n dag georganiseerd wordt. Niet elke pori erop, hè meneer?